Nevens voorzitter Siem Jansen wist deputaire Janne Witske de Vries al van het begin al dat de provincie net als culturele haardstad kandideert worden koer. Toch houdt ze daar wel lang om vast. De spelregels zijn helemaal zo dat het een stad moet zijn. Dus maar dat wist niet hem toch? Ja, dat wisten wij ook wel. Maar waarom hij hem er net eerder voor gekozen? Waarom heeft de provincie daar niet eerder voor gekozen? Dat is een andere vraag. En dan bedoel je de deputaire? Dan moet u bij de gedeputeerde zijn. Kijk, de stichting is in de tijd in het leven geroepen om dit project te gaan trekken. Het was vanaf het begin, want de spelregels zijn al 30 jaar hetzelfde, zodat je uiteindelijk weet dat je een stad moet. Ljout werd uiteindelijk wel als staat voordroegen, maar de politiek is verdeeld. Verschillende partijen had twijfels over het hele project. Visie is heel vaag. De plannen zijn niet concreet. En waar zezen wij dan ja op? Dus wordt de hele zaak terugzetten. Ljout zei dat het geen geld had voor het project, dus komt de financiering helemaal van rekening van de provincie. Als provincie staan wij er wat florissanter voor als de gemeente om ons heen. Dus ik vind dat wij daar ook een verantwoordelijkheid in hebben om dat maalkoor te dragen. Nou, en die verantwoordelijkheid nemen wij ook als provincie. Dus je betellie voor Ljout? Dat doen wij in deze fase. Binnen wij dit nog aan het voorfinancieren. Maar ook daar hebben we spelregels voor. De stad die hem kandideert, moet zelfs investeren in al bestaande en nieuwe projecten. Leeuwarden stopt er nu geen geld in. Maar dat komt wel? Ja, dat zal wel moeten, want ik geloof dat u ook de 40 vragen heeft gezien. En er staat gewoon ook in, jullie zeggen dat je dit doet. Geef aan wat je de komende jaren daarvoor uittrekt. Hoeveel geld je daarin stopt om die dingen te realiseren. In maart rent de subsidie af voor de culturele haardstad. Dan moet besloten worden als het project terugzetten wordt en moet Ljout beslissen als de stad echt kandidaat wordt.